laat het hier, kom je weer iedereen tegen. Ik heb jou gezien in een nachtclub, je bent gewoon een ster hoor. Ik heb zat gebleekt, maar ik heb nog nooit een zilveren ster gehad. Jojo, Kim Kardashian hier. It's showtime. Een event, glamourfeestje, première of een dag op pad met een it boy of girl. Ik ben erbij. Elke week dompel ik me in de wereld van glamour en Instafame. Dit is Instafamous. Een hele goede avond, vriendinnen. Daar staan we weer op het event van het jaar. Televisiergala. MTV heeft mij gecharterd om te komen werken. Maar ik ga natuurlijk eerst gewoon even lekker zelf over die loper. Heerlijk, neem ruim. Van internet godin sta je ook ineens op het televisiergala. Hoe cool is dat? Ja, heel leuk. Ook wel spannend, maar heel erg leuk. Wat verwacht je van de avond? Heel veel feest eigenlijk. Ik kan niet wachten totdat ik even mag achteren. Meid, heerlijk. Daar ben ik meer van natuurlijk. Daar ben ik van. Hoe kom je aan je outfit? Ik heb deze jurk mogen lenen van Denchelal. Dat is het ontwerpen van de jurk. En daar was ik super blij mee, want ik wilde iets anders en dit is wel een beetje wat ik voor ogen had. Dus daar ben ik wel heel blij. En je kreeg de hoed er gratis bij. Bo, gefeliciteerd met je nominatie. Wat een leuke knaapje eens, hè? Ja, ben je mij een leuke knaap? Is MTV eindelijk weer een beetje gewoon wat belangrijke dingen aan het doen? De mannen van vanavond. Expeditie Robinson. Hallo lief. Hallo lief. Jezus. Geil allemaal. Heerlijk. Alles goed? Hallo schat. Ja, goed. Wat zie je er beeldig uit? Dankjewel. Zelf op je stylist. Ja, ik doe het helemaal zelf. Ik dacht, ik kan ook vandaag... Niet een black tie met een strikje aankomen zetten, want anders zie ik ook wel gewoon... Maar jij kan dat, want jij bent een beetje een ster. Ik moet wel gewoon me aan het dresscode houden. Ja, ga jezelf niet downtalken. Ik heb jou gezien in een nachtclub, en je bent gewoon een ster hoor. Ik heb zo'n stomer, weet je wel. Dat is echt super chill. Heb je dat ook? Nee, mijn moeder wel. Die doet het nog steeds voor me. Echt? Ja. Dan heb je het nog beter dan ik. Jezus. Lijkt wel een braderie. Kom je weer iedereen tegen. Hebben jullie het een beetje gepromoot via Insta, social media? Om te stemmen. Ik heb er even een Instagrammetje uitgegooid. Ik ben al heel lang aan het werk, al vanaf 6 uur 's ochtends. Kan niet aan, ik heb nog nooit zo hard gewerkt, voor zo weinig geld. Ik heb zelf alle pailletten erop genaaid, samen met mijn broer. Ja, met je broer? Ja, ja, hoi. Een knappe broer. Ik weet het, ja, het is mijn knapste broer. Ja, hoeveel heb je er dan? 1. Schat, ga lekker genieten. Dank je wel. Eerste keer televisier. Neem een glaas champagne. Veel eerder moeten gaan staan. Maar dat is ook nieuw voor mij, weet ik veel. We moeten gewoon tussen gaan wringen. Dus dat journalistieke gespuis. Gefeliciteerd. Dankjewel, hè. Dankjewel. Ben je morgen vrij? Ik ben morgen vrij, het ja? is een wonder. Is het nodig, denk je? Dat ik vrij ben? Ja, tuurlijk, want je wilt te vieren. Nou, ik heb nooit een kater, dus het is heel naar. Dus het maakt me niet zoveel uit of ik vrij ben. Ik heb morgen een hele belangrijke afspraak. Oh jee. En dat is een afspraak waarbij je niet riekend naar alcohol aan kan komen. Nee, in een witte balletje een burrel doen en zo. Het is heel grappig, mijn moeder heeft al 3 keer een foto naar de kapper meegenomen van je haar. Dus het is nog steeds niet gelukt. Oh. Hoe gaat je avond eruit zien, denk je? Ben je morgen vrij? Ik ben nu al gesloopt. Ja? Ja. Daar moet je toch energie voor krijgen? Nee, ik ben morgen ook niet vrij. We moeten gewoon om 9:30 zitten wij weer in hokjes. Zitten weer grapjes te schrijven voor zondag. Zie ik je zo op de afterparty. Ben je morgen vrij? Ga het allemaal vertellen. Ik ga in elk geval heel erg veel feesten. Er wordt gedronken. Er wordt gedanst en gelachen. Is gedanst. Er nog een kaasstengel links of rechts. Op een gekke avond. Het kan zomaar gek lopen. Ik heb zat gebleekt, maar ik heb nog nooit een zilveren ster gehad. Nog nooit? Nog nooit, nee. Weet je het zeker? Nooit. Ik weet het zeker. Jongens, wat was het weer een feestje. Wat een heerlijk event. Mijn eerste keer. Ik hoop dat ik natuurlijk volgend jaar ook genomineerd ben. En dan ook helemaal front row zit. Heerlijk. Maar voor jullie een hele fijne avond. Ik ga nog even lekker vip. Ciao.